wereldwijde uitstoot van CO2 heeft grote gevolgen voor het klimaat. Het veroorzaakt droogte, hitte, extreme regenval en daarmee overstromingen. En daarom moet die uitstoot drastisch omlaag. Energiebesparing en duurzame energie zijn twee belangrijke maatregelen. En in de stad kunnen we duurzame energie bijvoorbeeld opwekken door zonnepanelen op het dak. Eerst gaan we de gebouwen energiezuinig maken. En als volgende stap kunnen we energiepositieve wijken gaan bouwen. Dat zijn wijken die meer energie produceren dan dat ze verbruiken. Maar hoe werkt dat precies? Waar slaan we die extra energie op? En wat doen we er vervolgens mee? En daar doen we onderzoek naar. Kijk je mee? Hoi, ik ben Thomas en ik studeer elektrotechniek, afstudeerrichting Sustainable Energy Systems. Momenteel ben ik bezig met een onderzoek naar energiepositieve wijken. Ik vind de techniek heel interessant, vooral over duurzame energie en energieopslag, want daar zijn nog veel vragen over. En daarmee kan je echt een verschil maken in de stad en de wereld. Voor dit onderzoek kijk ik hoe een energiepositieve wijk in de stad kan zorgen voor minder CO2-uitstoot. Nou, we zijn hier bij Republica. Het is nog in aanbouw, maar dit wordt de energiepositieve wijk. De huizen die krijgen zonnepanelen, warmtepompen en een batterij om energie in op te slaan. En deze staan met elkaar in verbinding. Zo kunnen ze energie uitwisselen, gebruiken of opslaan. Ik ben benieuwd hoe het er zo meteen uit komt te zien. Voor dit onderzoek maak ik computermodellen van energiesystemen. In deze modellen staat onder meer de gebouwen, zonnepanelen en een grote batterij om energie op te slaan. Samen vormen zij het energiesysteem van de energiepositieve wijk. Daarna kijk ik hoeveel energie de zonnepanelen opwekken en hoeveel er wordt gebruikt door bijvoorbeeld verwarming en apparaten. De energie die overblijft, die kan worden gebruikt door huizen of bedrijven in de buurt. Mijn werk bestaat vooral uit data verzamelen en analyseren, maar dat vind ik juist leuk. Natuurlijk maken de studenten deel uit van ons projectteam. En samen bespreken we de resultaten van het werk van de studenten, zoals nu dat van Thomas. En zo werken we richting die klimaatneutrale stad. Het is belangrijk dat studenten meewerken aan onze projecten. Met hun hulp kunnen we meer en uitgebreider onderzoek doen. Zo heeft het werk van Thomas al nieuwe inzichten opgeleverd. We snappen beter hoeveel een energiepositieve wijk aan CO2-uitstoot kan besparen. Wat net zo belangrijk is, we leiden studenten op voor duurzame beroepen. En dat is hard nodig, want er is heel veel vraag naar. Ik vind het heel leuk om mee te werken aan onderzoek. Je leert omgaan met uitdagingen in de praktijk, zoals hoe je aan goede en betrouwbare data komt. En er wordt ook echt wat met je data gedaan. Ook leer je creatief denken en analyseren. En je krijgt best veel verantwoordelijkheid door bijvoorbeeld de samenwerking met onderzoekers in het buitenland. Werk aan onderzoek is dus echt goed voor je skills.